Hier achter mij in het IJsselmeer ligt een steen. En die heeft ervoor gezorgd dat hier op Urk talloze kinderen werden geboren vanwege een gebrek aan kikkers. Ja, op Urk, want dit verhaal gaat over de tijd dat Urk nog een eiland was. Dit is het verhaal van de Ommele-Bommele steen. Om het verhaal van de steen te begrijpen, moeten we eerst even weten hoe het eiland Urk ontstaan is. Ons land heeft het natuurlijk altijd aan de stok gehad met water. Tot aan ongeveer de 12e eeuw lag op de plek waar nu het IJsselmeer ligt een groot meer, het Aalmere. Juist, vandaar de naam van de stad verderop. De Waddenzee bestond nog niet en Friesland en Noord-Holland werden alleen nog gescheiden door een klein stukje water. Nou, door een stijgende temperatuur in de periode tussen 800 en 1200 steeg de zeespiegel en veranderde het beekje dat ooit Texel en Den Helder scheidde in het gelijknamige zeegat Marsdiep. Dat is de huidige doorgang tussen Den Helder en Texel. Zo drong de Noordzee steeds verder ons land in, richting het Aalmere. In het jaar 838 was de eerste grote overstroming, waarna volgens een aantal bronnen een flink aantal plaatsen werd verwoest. Een paar eeuwen later zorgden meerdere flinke overstromingen ervoor dat bijvoorbeeld West-Friesland flink werd gescheiden van Friesland. Dus plaatsen als Enkhuizen, Hoorn en Medemblik waren ineens niet meer in de buurt van Friesland. Daar lag nu flink wat water tussen. En het water bleef maar binnenstromen. Dankzij de Allerheiligenvloed in 1170, de Sint-Nicolaasvloed in 1196 en de Sint-Luciavloed in 1287... waar we misschien nog eens een aparte video over moeten maken. Nou, daarnaast nog veel meer, vaak kleinere overstromingen. Na al dit natuurgeweld vormde de Noordzee nu een rechtstreekse verbinding met de nieuw gevormde binnenzee, de Zuiderzee. Even terug naar dat meer, helemaal in het begin. Een bult van keileem stak boven het water uit, zo'n 80 hectare groot. 20% van de bult lag hoog, 80% van de bult lag bijna op zeeniveau en stroomde dus regelmatig over. Nou, in de vroege middeleeuwen woonde op die kleine 20% van het eilandje een kleine boerengemeenschap. Prima plekje, midden in een meer met zoet water. Maar door al het eerder genoemde natuurgeweld stroomde het zoute zeewater het meer in. En als zoet en zout gaan mengen, dan krijg je brakwater. En waarschijnlijk denk je nu, wat heeft dat in vredesnaam met die steen te maken? Misschien toch de reden waarom je deze video hebt aangeklikt, toch? Nou, dat zit zo. In het zoete water van slootjes in het land leven kikkers. Vaak heel veel kikkers. En die kikkers worden gegeten door ooievaars. Nou, waar zijn ooievaars belangrijk voor? Juist, kinderen. Dus als kleine Jantje aan zijn vader of moeder vroeg waar zijn zusje vandaan kwam, kon de gemiddelde Urker ouder dus niet zeggen van de ooievaar. Want die hadden ze niet op het eiland. En ja, om meteen het hele verhaal van de bloemetjes en de bijtjes uit te leggen aan een kleuter van 4, ging destijds te ver. Dat deed je niet, dus verzonnen ze iets anders. Het antwoord op die prangende kindervraag werd: jouw zusje komt uit de Ommele-Bommele steen. Maar hoe haal je nu een kind uit een steen? Nou, dat gebeurde als volgt. Op het moment dat de aanstaande moeder op bed lag, klaar om te bevallen, stapte de aanstaande kersverse vader samen met de vroedvrouw, nu een verloskundige genoemd, een roeiboot in. Samen roeiden ze in het gammele bootje richting de steen, zo'n 70 meter uit de kust bij de vuurtoren van Urk. Een steen van zo'n 3 meter doorsnee die nog steeds zo nu en dan boven het water uitsteekt. Nou, aangekomen bij de steen roeide de man naar de achterkant. Daar zat een deurtje in. Hij klopte op de deur ging open en er klonk een stem. Wat wil je hebben?
De man kreeg dus de keuze, wil je een jongen of een meisje? Wanneer de man antwoord had gegeven of dat hij een zoon of dochter wilde, kwam er een open gestrekte hand uit het deurtje. Er moest betaald worden. Een jongen was 2 keer duurder dan een meisje. Nou, nadat de man het verschuldigde bedrag op de hand heeft gelegd, verdween de hand naar binnen met het geld en kwam hij weer naar buiten met een doek. En in het doek lag een baby gewikkeld. Deze werd meteen in het mandje op de schoot van de vroedvrouw gelegd. Het drietal roeide naar huis en de baby werd naast zijn of haar moeder in bed gelegd. Nou, een paar keer per jaar kreeg je 2 baby's voor de prijs van 1. Daar waren geen vaste dagen voor trouwens. En wanneer een kind de vraag stelde waarom moeder zo uitgeput op bed lag, dan werd het antwoord gegeven dat mama mee moest om te roeien. En daar is ze nu flink moe van. Mooi verhaal, toch? Niet alleen op Urk werd dit verhaal verteld, maar op meerdere plekken in Nederland. Vaak ook met een steen. De Poppenstien in Bergum in Friesland bijvoorbeeld. Daar moest je de steen optillen om een kind te krijgen. Nou, op andere plekken werden kinderen soms geboren uit een holle boom en zelfs uit hunebedden. Op Urk gaan meerdere versies van dit verhaal rond, maar de versie die ik heb verteld is volgens een gids op Urk de bekendste. Dit bronzen beeld vertelt het verhaal in 1 oogopslag. De vader, de vroedvrouw, het mandje op schoot in de roeiboot. Op weg naar de Ommelebommelesteen om een kindje te gaan halen. Ik zet de beschuit met muisjes vast klaar. Ik kon naar het mooie Urk komen dankzij Oosterendorp Autogroep. Dank je wel daarvoor. En dank ook aan jou als jij een petje af hebt genomen, dus lid bent geworden via weetjedatóokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken. En ik zie je graag in de volgende. En nu ga ik op zoek naar een goede viskraam.